We halen dagelijks meer dan 20.000 keer adem. Dus slechte luchtkwaliteit heeft een grote negatieve invloed op onze gezondheid. Het leidt tot ernstige longaandoeningen, zoals astma, COPD en longkanker en vroegtijdig overlijden. Daarom werkt TNO hard aan innovatieve manieren om de luchtkwaliteit te verbeteren. Dat doen we voor binnen, buiten en op het werk. Op de werkplek wijkt de lucht vaak af van de buitenlucht. Werkprocessen kunnen ervoor zorgen dat medewerkers worden blootgesteld aan schadelijk stof, gassen of dampen die niet altijd te ruiken of te zien zijn. TNO heeft een 5-stappenplan ontwikkeld, waarmee met behulp van sensoren gericht kan worden ingegrepen om het risico van blootstelling aan vervuilde lucht op de werkplek te verlagen. Traditionele meetmethoden geven een gemiddelde blootstelling over een meetperiode weer. Door nieuwe hoge resolutiesensoren in te zetten, krijgen we veel beter inzicht waar, wanneer en waarom blootstelling op de werkplek plaatsvindt. Deze sensoren kunnen real-time en met hoge frequentie het persoonlijk blootstellingsniveau meten. Zo wordt direct en exact duidelijk op welk moment de blootstelling piekt. En als we die persoonlijke blootstelling real-time monitoren, kan zelfs direct worden ingegrepen op het moment dat de blootstelling een grens overschrijdt, om verdere gezondheidsschade en dus beroepsziekte te voorkomen. En met betaalbare sensoren kunnen we met dezelfde investering veel meer werknemers monitoren, waardoor meer inzicht wordt verkregen in wie te hoog wordt blootgesteld en dus kans op gezondheidsschade heeft. Door de verzamelde sensordata op ons dataplatform te analyseren, kunnen we ontdekken waar en wanneer blootstelling plaatsvindt. Hierdoor kunnen we effectief bronnen, activiteiten of omstandigheden achterhalen die voor te veel blootstelling zorgen. Sensordata kan bijvoorbeeld aantonen dat blootstelling voornamelijk plaatsvindt bij één specifieke taak of bij een bepaalde machine. Nu we de oorzaak van de blootstelling kennen, kunnen we veel gerichter advies geven over doeltreffende maatregelen om deze blootstelling te verlagen. Soms kan bijvoorbeeld blijken dat kostbare ventilatiesystemen niet per se nodig zijn, maar dat aanpassing van een werkprocedure of gebruik van een andere schoonmaakmethode op heel effectieve wijze de blootstelling aan schadelijke stoffen kunnen verlagen. Met dezelfde sensoren kunnen we vaststellen hoe doeltreffend de getroffen beheersmaatregelen zijn, zodat de werkgever snel weet of ze ook daadwerkelijk het gewenste effect hebben. Met TNO's gezonde luchtaanpak kunnen we de luchtkwaliteit op het werk op een effectieve, gebruiksvriendelijke en kostenefficiënte manier verbeteren. Heb je interesse om samen met ons deze aanpak toe te passen om de gezondheid van je werknemers te waarborgen? Of wil je met ons samenwerken aan de ontwikkeling van nieuwe sensoren? Neem contact met ons op.